Ik neem Gert, kom even bij, cameraman. We weer even bij de dames van Loemenijsdel. Voor de mensen die het misschien al een beetje opletten hier. Elke maand hebben wij een kunstenaar, een farmjouwer of warenek. Die we de kans hebben om in dit decor een aantal werken te exposeren. Oor aan de mannen weer dat via de kunstbende Gelbrich Metselaar. Maar we gaan prachtig mooie plakaten te hingen. En die komen van een tattoo-artist. Ze is als jij te gast west, maar Juwert hing is er toch echt. De komende 4 weken kwam dat al in het Noorderwind live podium. We gaan eraan even praten, maar ik wil ze hem toch eerst even zien letten. We hadden 3 van die paneel. Daarachter de drummer hing het nog een paar hele mooie tattoos. En uiteindelijk daar ook nog mij bijvoorbeeld een mooie oelekop en daaronder ook nog vlinders. Als nou de radio nog haast, Jos snijdt toch vooral even naar de televisie. Ik ga even naar de tattoo-artisten en de stagiaire is het nog steeds Jelmer, hè? Ja, klopt. Dag Joy. Hallo. Hoi. Tiet Vriend, ben je te gast geweest. Toen hier al even het verhaal dat je een prachtige locatie in Friesland eigenlijk bezet had om een nieuwe tattoo-studio in te beginnen. Hoe vind je ben je hem ermee? Bijna zover. De verbouwing is klaar. 1 maart gaan we open. Dus, Vertel even waar en wat voor gebouw het is. het is een oude haske en het is een piramide. Dus dat is wel uniek. En heel groot, veel groter dan wat we nu hebben. Maar hoeveel mensen werken er? Want Jelmer is dan stagiair, maar hoe groot is de groep van tattoo artists? We zijn nu met z'n 5 in totaal, waarvan eentje weglezert. Tattoos weglezert. Dus, en Jelmer dan, die is net begonnen. Met... Hoe bevalt het? Fantastisch. En hij is nou die eerste tattoo al gezet of net? Ik heb mijn eerste al gezet, ja. En? Ja, best tevreden. Ja, hè? Ja, absoluut. Ja. Eng zeker, of net? Ja, begin wel, zeker. Wie het een bekende of denkst doe maar iemand die ik net ken? Dat was een bekende, mijn huisgenoot. Ja. Oh, die moest wel goed. Ja, klopt. Ja. Ja, als ik hem verziek, joh, niet zo van, kom maar goed. Even, spannend. Dus, het komt echt dichtbij, hè? Ja, bijna zover. Ja. Wat er nog een product gebeuren? Nou, het valt mij alleen inrichten en alles even op zijn plek. En alles verhuizen, hè, van de ene naar de andere. Dus, ja. Je hebt werk ophangen, dat blijft de hele maand hingen. Vertel even, waarom de keuze maken voor deze werken? Ze ziet er prachtig uit trouwens. Puur op gevoel? Ja, lastig altijd. Hè? Ik moest iets kiezen, dus ja. Maar bestaat er zoiets voor een tattoo-artist van, nou, dat is wel mijn beste werken? Ja, je hebt misschien altijd wel je voorkeuren, maar dat ligt ook aan je eigen smaak, denk ik. Ja, je zet ook dingen die je natuurlijk zelf nooit zou zetten of zo. Maar ja, alles moet gewoon goed zijn. En ik heb nu ook gekozen voor iets ertussen wat voor mij niet alledaags is. Dus, ja. En deze, heeft hij nog zelf al jezelf ontworpen? Ja. Die komen echt letterlijk van die eigen hand dus? Ja, behalve de My Little Pony. Hè. Dat is, Ja, nee, dat inderdaad. Daar is wel gelijk in. Ook geweldig trouwens dat die boven de drummer hingen. En deze tattoos hartstikke zelf zetten. Ja, allemaal zelf. Allemaal van mij, ja. Ik vind het gek dat ze op hingen woest. Ze blijven maand hingen en in maart, dus de komende weekend gaat het nog wel even druk dus. Ja, we zijn nog even druk. Maar iedereen is welkom 1 maart. Dus, Hoe bist u te vinden op internet? www.lowvoltageinc.nl en ook op Facebook. lowvoltageinc.com, hè? Inc.nl. Ja, goed, maar goed dat ik het iets is lees. Ja, maar hoe lang is nog stage, hè? Stage is officieel klaar, is afgerond, maar ik blijf wel gewoon leerling. Tot, Je mag blijven? Dat denk ik wel. Ja, fantastisch man. Nou, als er ooit zo'n 4 best mij direct exposeren, zet het al praten? Daar gaan we over praten, ja. Maar er moet er nog een peer bij, hè? Ik denk het wel, ja. Hartstikke leuk. Dankjewel voor het ophingen. We krijgen ze weer om, maar wij horen ze even de maand vast.